Mooie nieuwe huizen met grutske bewenners. Zo begon deze nieuwe wenweek in het centrum van Jesterwoude eind 2011. En aan de boetenkant is er eigenlijk net zo volle te zien. De ellende zit verstoppen onder de groen. Het is op dit moment zo erg dat het water staat constant tot bijna aan het huis, maar tot aan beton aan toe. Het is nu weer wat gezakt omdat de afgelopen dagen wat droog is geweest. Maar op het moment dat je een paar van deze regenachtige dagen hebt, dan staat het weer tot aan de rand. En dat is bij alle 22 huizen zo. Bij een van de huizen waren per week maar liefst 60.000 liter water voortpompt. En nog hadden ze geen droge voeten. Ze hadden de squorren bij elke ruimbui onder water. Met alle gevolgen die erbij waren. Ik heb al nieuwe fietstassen moeten kopen, er zit het schimmel in. Nieuwe zitjes nieuwe zitjes op de stoelen van de fiets. Nou, de kinderwagen staat hier normaal nooit, maar we hebben ook al buggies gehad, daar zit het weer in. Ja, dat kun je weggooien. Het is gewoon overal nat. Deuren klemmen, willen niet meer op slot of niet meer van het slot. Squorren in de morren en de treppen, vochtplakken in de slipkamer en een tuin die net te onderhouden is. Ja, en ik was de eerste die dacht van, goh, laat ik eens het onkruid gaan spuiten. En ik ging erin en ik zakte er tot over mijn knieën in. Dat mijn zwager me eruit had moeten trekken omdat ik er gewoon niet meer uitkwam. Dus wegslipte. De bewoners hebben al verschillende keren bij de woningbouwvereniging Actium onkloppen. Want nota is de nevens de bewoners te meer met de klachten dienen. In een brief van Actium dreigen ze daarom hadden hier net te betalen. Maar Safier zal het wel net komen, zegt de woningbouwvereniging. Ze binnen druk te maanden met het vinden van een oplossing. We hebben zelf geprobeerd een aantal oplossingen te treffen in de woning, en vooral in de tuinen. Ophogen van schuurtjes, drainage aangelegd. Nou, dan wil je toch een poos aankijken of dat werkt. Hè. Dat hangt ook een beetje van het jaargetijde af. En dat is uiteindelijk niet gelukt. En dus, nou? En dus nou een onderzoeksbureau erop gezet wat boringen doet over het hele terrein. Wat goed gaat kijken waar het probleem nou eigenlijk ligt. En wat de oplossingen zijn die getroffen moeten worden. Voor een goede weekend moet dat ondercycleer wezen. Er zal pensioen worden wat er dien worden kan en hoe gauw. Voor woonbewoners gaat het al hier net vlug genoeg. Zij willen naar oorleren ellende verhuizen.